Jongens en meisjes, dames en heren, van harte welkom. En wie had anderhalf maand geleden gedacht dat wij hier in de volle zon zo'n prachtige handeling zouden kunnen verrichten, mogen verrichten, in Knechtsel. En weten jullie, jongens en meisjes, hoe dat allemaal gekomen is? Waarom dat we nou hier uiteindelijk staan? En waarom dat we als gemeente Eersel daar zo trots op zijn? Omdat er een aantal mensen in Knechtsel, maar ook bij de gemeente Eersel, volop bezig zijn met de leefbaarheid in de kleine dorpen. En Knechtsel is niet zo groot, hè? Dat is zelfs de kleinste kern van de gemeente Eersel. Desalniettemin vinden wij het ontzettend belangrijk dat hier ook leefbaarheid is. Dat in de toekomst de leefbaarheid gegarandeerd is in Knechtsel. En daarom hebben we nagedacht over bouwplannen, want er komen nieuwe woningen in Knechtsel. Wisten jullie dat al, jongens en meisjes? En waar komen die dan? Die komen op de weg naar Zandhoel, hè? Precies. En hierachter komen ook nog een aantal woningen, starterswoningen onder andere. Dus dat zijn allemaal goede ideeën. Alleen, ja, het duurt altijd zo lang. Maar nou was het ook zover dat we jullie hulp nodig hebben. En voordat we daartoe overgaan, zal mijn collega Ria van der Hamsvoort ook nog even wat vertellen over de multifunctionele accommodatie. Ria. Ja. Dat is een heel erg lang woord, maar ik zei zojuist al gekscherend tegen meester Timmers. Hier in Knechtsel krijgen ze de allermooiste school van de hele regio. Vinden jullie dat ook? Yeah, ja. Fijn, hè? En dat van Knechtsel. Hey. Namens de gemeente Eersel feliciteer ik u allen. Het is voor u in Knechtsel, voor de Knechtselnaar. En ik hoop nogmaals dat het een succes zal zijn. En waar we gewoon ook vele jaren gebruik van kunnen gaan maken. Dank u voor ieders inzet bij de voorbereidingen. Succes aannemers en diegenen die bij de bouw betrokken zijn. Ik denk dat het een mooi project is, ook voor jullie om te realiseren. Dus ik wens jullie ook heel veel succes. Zullen we iemand van het bestuur graag? Alex, mag ik jou als voorzitter vragen? Architect, wil je ook een handje helpen? We zullen maar even gewoon wat spontaan gaan samenstellen. Spontaan gaan samenstellen, mag ik jou vragen om ook te helpen? Hé, hey, loslaten. Loslaten. Ja. Oh, wat een mooi gebouw. Kijk eens. Dat wordt schitterend. En inderdaad heel passend bij wat er al staat. En laagbouw in Knechtsel, zoals het hoort. Nou, kijk. We hebben een speesje, hè? En dan. Hop. En dan een beetje recht wegleggen, naar het draadje kijken. En leg hem er maar eens mooi op. Ja, een beetje naar links tegen het hout aan. Tegen het paaltje aan. Een beetje naar links. Goed zo. Ja, doet hij het? Goed zo. Goed gedaan. Hé, hey, applaus, jongens en meisjes. Nou, wie is de volgende? Ja. Ze vroegen mij wat ik ga doen als ik dadelijk wethouder geweest ben. Goed gedaan. Applausjes. Hey. Nou. Jij hebt gezegd dat je een mes hebt, hè? Dan doe je een speciale. Niet in de spouw, hè? Goed gedaan. Keurig. Ja. Applausje. Hey. Ja. Ja, leg hem maar naast daar, hè? Goed zo. Dan weten we wat ik ga doen straks, hè? Hey! Er zijn nog meer stenen. Kun je er zelfs links? Ja, ja. Het is net als op het strand, hè? Nee.
een beetje meer space aan de rechterkant, hè? Goed zo, daarbij, hè? Ja, goed. Hoe mogen we hem? Ja, dankjewel. Ja, wie legt de steen? Hartstikke goed. Ja, mooi. Tegen het touwtje aan. Een beetje naar voren met twee handen. Goed zo. Ja, ja, ja. Heel mooi. Jij kunt hem pakken, hè? Goed zo. Ja. Even heel voorzichtig. We doen tegen een touwtje aan. Ja, hele mooi. Tata. Maak hem maar op. Aan de nieuwbouw van de nieuwe school en van het gemeenschapshuis.